hij is nu aan het werk, dus hij werkt ook op Nee, hij werkt ook, dat doet hij ook nog. Hij werkt dus ook met volwassenen. Dat doet hij voor een ander bedrijf. En dan gaat hij dus volwassenen opleiden om dit werk, zeg maar, ook toe te kunnen passen in hun werk. Oké. Of dat ze het voor zichzelf doen, weet je wel, dat ze zoiets hebben. Maar jij had ons beloofd dat we nog even het ontwerp van het kunstwerk... Ja, dat moet je even zien, hè? Dat is leuk. Kom even kijken. Tenminste, hij hangt hier. Ja. Of waar hebben we hem nu? Ik zeg het wel eens heel enthousiast. Waar heb ik hem nou hangen? Nou, dat is een goeie. Knip je maar even eruit, hè? Nee, wij knippen niet. Oh, nee? Oké. Ik heb eigenlijk geen idee. Oh, hij hing hier, maar nu niet meer. Nee, ik ben eventjes... ik denk, waar heb ik die hangen, joh? Ik heb die ingelijst. Houden we die te goed? Of hangt hij in de keuken? Volgens mij hangt hij in de keuken. Je moet nog even mee. Heb je een slaapfeestje gehad? Nee, onze hond die is sinds 8 weken weer thuis. Wij zijn gastgezin. Baloo. Ja, en ze heeft puppies gekregen. Dus ze is 8 weken bij de fokker geweest om daar haar puppies te krijgen. En die is, wanneer is het? Oh, die staat wel heel dichtbij. Die is... Ben, gedraag je. Die is afgelopen. Ik doe even stappen. Ben, ga af. Nee, je moet nu afgaan. Nee, die heeft... die is donderdag teruggekomen. Dus onze jongens vonden dat wel... na 8 weken geen hond... vonden ze het wel een goed plan als zij dan samen met Baloo beneden bij de televisie gingen slapen. Och, wat toch? leuk. Dat is een goed plan. Dat je de hond dan even welkom heet. Dat je lekker vanuit je matras voetbal kunt kijken. Goh, wat een mooie gedachte. Ja, dus, maar waarom is Baloo naar de fokker gegaan? Ja, omdat wij zijn gastgezin. Dus dat betekent als je gastgezin bent, dan is de hond van jou. Maar dan heb je dus een afspraak met de fokker. Dat de fokker dus 2 tot 3 keer een nestje met jouw hond mag krijgen. Ah. En dat doet ze dan op de plek bij haarzelf. Dus de hond gaat dan net voor de bevalling, gaat ze daar naartoe. En wij kunnen gewoon als gastgezin, we zijn ook bij de geboorte geweest. Van wat puppies. apart. En we zijn gewoon helemaal meegenomen in dat hele proces. Daar heb ik nog nooit van gehoord. Maar dan ben je dus een gastgezin. Een ik weet gastgezin. niet of anderen... Baloo is een labradoodle. Dus daar wordt mee gefokt. Dus, ja, labradoodles, dat zijn de populairste honden zo ongeveer nu, hè? Ja, heb ik wel begrepen inderdaad. Ja, dat was niet van daaruit niet onze keuze om een labradoodle te nemen. Maar ik hoorde wel dat heel veel mensen... Waarom wilden jullie een labradoedeltje? We zijn wel al jaren bezig van wel geen hond. Nou ja, een beetje zo, hè. Wat doen we? Want dat heeft ook voor jezelf impact. Dus het heeft even geduurd. En toen op een gegeven moment konden we voelen van... en de jongens gaven al heel lang aan, we willen graag een hond. Dus toen op een gegeven moment hadden we zoiets van... Nou, dat willen wij ook wel. En de vrouw, de fokker, zeg maar... heeft ook een andere hond, een toller. En daar heeft ze mee in verzorgingstehuizen gewerkt. Oh. Bij mijn schoonmoeder, die Alzheimer heeft. Dus zo hebben we haar eigenlijk leren kennen. Hè? Dus niet via de doedel, maar via die andere hond. En toen vertelde ze dus ook dat ze nog een andere hond had. En dat ze daarmee ging fokken. Dus toen zijn we bij haar geweest. En dat was een hele mooie ontmoeting. En toen kwam eigenlijk de labradoodle op ons pad. En we zagen gewoon de jongens heel positief reageren op die hond. En het is ook gewoon echt een gezinshond. Dus als je allergisch bent, is het ook heel fijn. Hè? Er zijn sommige mensen die allergisch zijn voor honden of voor stofjes of weet ik veel wat. Ja. En deze hond, die kun je gewoon ook... Want jij kijkt die kant op, ligt ze daar ergens of Nee, zo? maar ik was ook nog even een beetje, ik weet niet hoeveel tijd je hebt, dan doe even dat schilderij nog bekijken. Ja, nee, ik loop achter je aan. Dat gingen wij doen. Maar toen dat gingen wij doen. En toen had je het een beetje over die hond. Dus, Oh, wacht, daar staat het ook. De Adventure Therapy Institute. Ja, dat is hij nu aan het oprichten. Hij is nu samen met 2 collega's. 1 collega uit Duitsland en 1 collega uit Spanje. Want Per heeft zoiets van, het is nog zo'n beetje zijn missie, voordat hij ooit een keer met pensioen gaat. Van, ik wil nog iets neerzetten en iets achterlaten. Dus hij heeft een boek geschreven over dit werk. En er is geen opleiding voor dit werk. Dus hij is nu samen met die 2 mensen een opleiding aan het creëren. En dan kunnen mensen echt opgeleid worden. En dan krijg je ook een diploma. Het wordt volgens mij een post-HBO
of een masteropleiding. Mhm. Dus die ook erkend gaat worden uiteindelijk. Dus die zijn ze aan het opzetten in En wanneer Duitsland. in Duitsland? Ja. En wanneer zou die er moeten zijn, die opleiding? Nou, de wens was dat hij er al 2 jaar geleden was. Oké. Maar goed, soms heeft iets tijd nodig. Hè? Zeker als je echt iets heel degelijk en goed neer wil zetten. In Duitsland zijn de regelgevingen zijn ook weer anders dan in Nederland. Dus dat gaat allemaal via gezetten. Nou ja. Ja. Dus, maar ze hebben echt... dat was wel goed nieuws vanuit... een collega komt uit Duitsland. Dus dat ze nu echt het zo qua papieren en regelgevingen voor elkaar hebben... dat het dus gewoon echt erkend gaat worden. Oké. Dus, Maar Per heeft... ik loop achter je aan. Terwijl ik je goed zoek. Ondertussen Ja, het hebben we schilderij. het schilderij niet gevonden. Daar. Echt, wie? Ja. Dat is hem. Ik was even kwijt waar ik hem op had. Baloo, dit is goed, lieverd. Ja, dit is goed. Ja. Maar... Oh. Ja, too much. Ja. Dat schilderij daar rechts, dat is de tekening die Simon gemaakt heeft toen hij 4,5 was. En daar heeft Per dus het geboortebord. Hoe leuk is dat, Simon? Toch? Denk ik niet heel vaak over na, maar... Nee? Misschien later nog wel. Ja. Kijk, en nou is het weer goed. Kijk, want nou is ze bij Simon en dan voelt ze zich veilig. Ja. Ze zit wel een beetje te Simon, kijken. heb je ook een beetje goed geslapen vannacht? Met David en Baloo? Ja, Ja? Oké, nou, wat cool. Hoe laat moet je weg? 1:05. Oké. En hoe laat is de wedstrijd? 2:30 of zo? Ja, 2:30. Oké. Nou, succes alvast. Ja, dankjewel. Hè? Hey, en Per, heeft geen Scandinavische roots? Door die naam? Nee, maar als je hem zou zien, dan zou je wel, zo wel, ik vind hem ook wel iets hebben vanuit. Ja, groot? Groot, Ja. blond. Ja, nu een beetje grijzig. Hoe heb je hem leren kennen? Ook ergens in de dat was wild? dat was wel leuk, want Per kende mijn vriendinnen en mijn moeder al langer, voordat hij mij leerde kennen. Dus ik zou hem eigenlijk eerder hebben leren kennen in mijn leven. Maar toen was de bedoeling dat ik eerst nog in Portugal ging wonen. Toen was ik 28. Dus ik heb daar 2 jaar gewoond. En daarvoor zou ik eigenlijk met hem en nog een paar vriendinnen zouden naar een feestje gaan. Maar op het laatst ging dat niet door. Dus heb ik eerst nog 2 jaar in Portugal gewoond. En toen had hij plannen gemaakt van, nou, ik vind mijn leven hier leuk, maar nog geen relatie en... alle ruimte en vrijheid. Ik ga op zoek naar een plek in Noorwegen. Nou, en toen kwam ik terug in Nederland. En toen hebben we elkaar bij vrienden getroffen. Dus, en ik ben mijn hart ligt meer in Zuid-Europa. En zijn hart wordt ook wel heel erg getrokken naar Noorwegen. Dus toen hebben we gezegd, we zoeken een huis. Ergens In in het het midden. In Brokense! Ja, Aan de Maas! in Brokense aan de Maas. En wanneer zijn jullie hier neergestreken dan? Even kijken, Simon, jij bent 15. 17 jaar geleden. Ja. Ook op deze plek? Ja, Meteen. dat was ook wel heel leuk hoe dat ging. Want toen, Per had, die woonde toen in Tegelen. En uiteindelijk hadden ze zoiets van, nou, we vinden het fijn om samen te wonen. Dus had ze een huis verkocht. En toen hebben we nog gedeeld, ze hebben samen een tijd bij mijn moeder in huis gewoond. Die leefde toen alleen op dat moment. Het was superleuk, met z'n drieën. En toen zijn we een beetje gaan rondkijken. En toen waren we hier een beetje aan het fietsen. En hebben we even aan de Maas gezeten. En toen hadden we zoiets van, goh, dit is wel een leuk huisje. Dat zou wel passen. En Per die reed vanuit Zwolle altijd met zijn motor naar het werk via Tienraai. Maar op die dag was het daar afgesloten. Dus hij reed via de Maasdorpen. Dus hij had net uitgesproken van, hey, dit is wel een leuk huisje. En hij komt hier langs rijden, toevallig. Mhm. En de eigenaar timmert het bordje te koop in de tuin. Dus hij is afgestapt van de motor en Haal zei, maar weg. ik wil het huis. ja, toen was het huis er. En die koop was snel gesloten? Ja, heel snel. Ik had nog nooit van mijn leven een huis gekocht. En toen was het echt zo pats, was er een huis. Ja. En Brokense bevalt nog steeds?
Ik vind het een heerlijk dorp. Ja? Ja, super. Het zijn gewoon lieve mensen die hier wonen. Ook wel creatief. De Maas. Dus dat vind ik ook wel heel leuk. Dat we daar heel veel van mogen genieten. En ja, je hebt hierachter heb je gewoon de bossen. Hè? Dus je kunt Zwolgen, wat is het, Lottum. Ik weet niet waar jij vandaan komt. Lottum. Ik zit net aan de Grubbevoort. overkant van de Maas. Arsen. Lom. Oh, Lom. Ja. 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 Oh, wat grappig. Ja, hè? Ja. Ben ik Ja. ook eens een keer in mijn eigen achtertuin en dan krijg je dit verhaal cadeau. Want Ja. ja, eigenlijk zijn alle verhalen die wij, Ja, mooi. die hè? wij Ja. optekenen, dat zijn cadeautjes. Want Mhm. ieder mens heeft weer een ander verhaal. Ja. En kijk, Frida Kahlo. Mhm. Die ja, Mexicaanse kunstenares. ja, maar het hangt hier van kunst en kleuren aan elkaar. Ben jij een liefhebber van Frida Kahlo of Per of allebei? Ik ben een liefhebber van Frida Kahlo en mijn moeder ook. Mijn moeder is ook ooit in Mexico geweest in het huis van Frida. En heeft nog heel erg de wens van dat ze ooit een keer, dat zal waarschijnlijk nog heel lang duren, ze is nog niet zo oud, 69, om met mij nog een keer daar naartoe te gaan. Dus dat we samen nog een keer een reisje in Mexico gaan doen. En dan ook naar het Casa Azul gaan we bezoeken.